politieke aardverschuiving, dat kent de gemeente Gulpen-Wittem sinds de verkiezingen in maart. Oppositie werd coalitie en coalitie werd oppositie. En nou geen Piet of de Filip meer, maar Marion, Jos en ingevlogen uit Meersen, Guido, als wethouders. Wij van Los vroegen ons af, wie zijn ze en wat gaan ze doen? Guido, jij bent helemaal ingevlogen vanuit Meersen. Ben je al een beetje geland in Gulpen-Wittem? Geland ben ik natuurlijk wel, maar ik verheug me nu op het aarde. En dat betekent dat ik gewoon heel graag in gesprek wil met de inwoners, met de raad, met het ambtenarenapparaat. Ik heb er ontzettend veel zin in. Jos, ben je zelf nog een beetje in balans na alle hectiek van de formatie? De laatste weken waren voor mij een beetje als een achtbaan. Van boven naar beneden en van voor naar achter. Maar gelukkig begin ik me een beetje eraan te wennen en ik word me bewust wat mijn rol gaat worden. Marion, voel je je een groentje of een echte groene bestuurder? Een echte groene bestuurder. Ja, ik heb grote ambities. Ik vind dat Gulpen-Wittem in 2022 minimaal in de top 3 van de duurzaamste Limburgse gemeente moet staan. Toen ik het coalitieakkoord las, dacht ik, die willen wel heel veel. Hoe gaan ze al dat werk verdelen? Ik ga me bezighouden met de jeugdzorg, de WMO, kunst en cultuur, het armoedebeleid, onderwijs en natuurlijk duurzaamheid. Ik ga me bezighouden met ruimtelijke ordening, parkeer en vervoer, verkeersveiligheid, openbare werken en projecten. En ik doe economie, financiën, toerisme, sport en nog wat kleine projecten. Nog interessanter vind ik, wie zijn zij nou echt? Leeftijd 60 jaar. 58. 53. Met vriendenkaarten. Wandelen door het Heuvelland. Wielrennen en naar wielrennen kijken. Ik heb geen nachtmerries. Dikke spin boven mijn bed. De dode man. Madonna. Femke Halsema. Els Borst. Veel plezier maken. Je bent nooit te oud om te leren. Pluk de dag, maar laat ook nog wat hangen voor morgen. Peaky Blinders. House of Cards. Flikken Maastricht. Knieën in het zuur met frieten van man. Een frietje zuurvlees. Lekker fideken.